zussen zeiden van de duivel bezeten, maar dat was ik ook echt. Daar ben ik geboren. Hè? Mijn ouders kwamen uit Amsterdam, maar ik ben in Oestgeest geboren. Je had veel broers en zusjes? Ja, we hadden 11 kinderen thuis. Dus met zijn 13e met vader en moeder mee, een beetje een ongelukkig getal, maar het kwam nu eenmaal zo uit. Hè? En de familie, dat je ouders waren gereformeerd? Of? Ja, ja, mijn ouders waren gereformeerd. Streng? Ja, orthodox, rechtschapen. Dit is de oudste, hele kleine portable schrijfmachine die ik gekocht heb toen ik naar Zatkin ging en in Parijs ging studeren. En daar heb ik voor het eerst weer geschreven. Maar hier deze heb je machine. Dus een groot deel van je boeken opgeschreven? Ja, ja, zeker, ja. Na de zomer. De kreukels van het loof, van moedgesteente. Dat flinterde de nerven, zijn bladeren ontvouwt en neer laat dalen tot geel geschuifel. Het lila van de herfst op witte stelen zakt weg in drassigheid. Het besef, we waren er even bij. Een voetstap die geen echo achterlaat. Zo denk ik over het leven. Een voetstap die geen echo achterlaat. Ja. Want ook de piramides zullen eens tot gemakkelijkheid.
malen nootmuskaat ter aarde liggen. Al is het over 10.000 jaar. Het is jammer, maar het verdwijnt. Oegstgeest is gisteravond het muurgedicht van Jan Wolkers onthuld. Geboren en getogen in deze straat keek hij uit op dit huis en deze muur. Niet helemaal toevallig heet het gedicht De Herinnering. Overal is dat zie je het er doorheen schijnen. Dat is echt heel mooi. Echt heel goed. Tulpenboom, een schitterende tulpenboom, hebben we die kluit meegenomen, maar toen was het nog maar zo'n boompje. Hij is hier zo enorm gegroeid. En weet je wat nog zo leuk is? Edgar Allan Poe die schrijft in de Goldbug, schrijft hij over die boom. Ze hebben een olifantspoot. Moet je kijken. Dat is leuk als een schrijver goed observeert dat het na een paar eeuwen nog... Ik ben zelf ook niet bang voor water, hè? Nooit geweest. Ja, nooit geweest, trouwens.